Hoi, mijn naam is Hendrik Jan van Rijden en we gaan luisteren naar een christelijk lied uit Korea. En het heet Wees nergens bezorgd over of wees in geen ding bezorgd. Maak in alles door gebed en dankzegging uw verlangens bekend bij God. Dan zal je vrede hebben in uw hart en gedachten en wees blij. Het wordt gezongen door de sopraan Hong Seong-yu.